Wat zeg je, tante Dees? Ja, we beginnen zo met de draaikont, hè? Mensen zeggen steeds gedag. Hallo, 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 hallo. Gedag. Hallo, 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 hallo. Gedag. Hallo, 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 hallo. Gedag. Hallo, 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 hallo. Gedag. Hallo, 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 hallo. Gedag. Hallo, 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 hallo. Gedag. Hallo, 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 hallo. Gedag. Hallo, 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 hallo. Hallo, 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 hallo. Hallo, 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 hallo. Hallo, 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 hallo. Hallo, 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 hallo. Mensen zeggen steeds gedag. Mensen zeggen steeds gedag, soms wat triest, soms met een lach. Mensen zeggen steeds bonjour en meer van dat geouwe hoer. Mensen zeggen steeds gedag, groetend redden zij een hach. Mensen zeggen steeds hallo en dat klinkt dan zo. Hallo, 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 hallo. Hallo, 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 hallo. Gedag. Hallo, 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 hallo. Hallo, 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 hallo. Hallo, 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 hallo. Hallo, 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 hallo. Hallo, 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 hallo. Hallo, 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 hallo. Nee, niet daar. We zijn net begonnen. Oui. Oui, Joseph Guy. Bienvenue à l'Utzending. 69. Oh, echt, tante Dees, is het 59? Ja, dus ik zou zeggen, wij stoppen vandaag allebei wat in ons mond. En we likken elkander. Le coq est mort, le coq est mort. Le coq est mort, le coq est mort. Il ne dit plus cocody, cocoda. Il ne dit plus cocody, cocoda. Coco, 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 cocody, cocoda. Coco, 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 cocody, cocoda. Le coq est mort, le coq est mort. Le coq est mort, le coq est mort. Il ne dira plus cocody, cocoda. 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 Coco, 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 cocody, cocoda. Tante Dees, was dat nou het nummer wat gemaakt was toen besloten werd dat het baantje van de televisie afging? Ja, Kok was overleden? Le Coq was dood. Le Coq was dood. Of gaat het eigenlijk over het feit dat u uw eigen haantje misschien wellicht niet altijd meer op deze leeftijd overeind kan krijgen? Uw Little Red Rooster. Nou, mijn Little Red Rooster, die werkt nog steeds uitstekend. Maar het gaat weer over het feit dat wij de 69ste uitzending hebben. Och, het is al zo'n tijd. Ja, de Swassad Nuf, dat kent iedereen hoe je dat moet doen natuurlijk in bed dan, hè? Ja, ik weet dat het Sajno heet in het Roemeens. Oh ja? Ja. Oké, dus dat heb je al heel vaak gedaan dan waarschijnlijk. Nou, ik heb het heel vaak geprobeerd voor elkaar te krijgen. Maar het lukte niet altijd. Weet u, ik zeg altijd dat ik ervan hou om te neuken. Maar eigenlijk heb ik al een keer in dit programma een bekentenis gedaan dat ik er soms ook gewoon aan zuig. Ja, ik hoor de vogeltjes affluiten. En ik voel een lied opkomen. Oh ja? Ik zuig eraan. Le coq est mort, le coq est mort.
Ik heb er al uren naar gekeken. Naar die bobbel in je broek. En het is nu dus wel gebleken. Daarvan krijg ik nooit genoeg. Dus stop hem nu maar in mijn mond. Dan mag hij straks ook in mijn kont. Maar ik wil er eerst aan proeven. Ik wacht smachtend op de smaak van jouw sperma op mijn onderkaak. Ik zou nooit meer iets anders hoeven. En ik zuig eraan, ook al is die krom als een banaan. Schat, zolang jij hem rechtop in mijn mond laat staan, zuig ik er zo heerlijk aan. Met jouw lul als tandenborstel en jouw zaad als tandpasta, is er geen probleem meer waarmee ik worstel. En drijf ik al mijn dromen achterna. Dus pleng dan maar jouw zilte vocht. Mijn mond heeft dit al zo lang gezocht. Wat kan sperma toch heerlijk smaken. Een spuitje kwak tegen mijn huig. Dan beloof ik dat ik straks ook voorover buig. En dan mag je ook mijn prostaatje raken. En ik zuig eraan, ook al is die krom als een banaan. Zolang jij hem rechtop in mijn mond laat staan, zuig ik er zo heerlijk aan. Ja, ik zuig eraan, ook al is die krom als een banaan. Zolang jij dat ding in mijn mond laat staan, dan beloof ik je, schat, ik zuig eraan. Ja, ik zuig eraan, ook al is hij krom als een banaan. Zolang jij dat ding in mijn mond laat staan, zuig ik eraan, ja, ik zuig eraan. Ik zuig eraan, oh, ik zuig eraan. Maar u toch ook? Pardon. U toch ook? Ik heb geen idee waar het u over heeft. Maar dit liedje, is dat nou oorspronkelijk een Frans liedje? Of de melodie bedoel ik dan? Hè? Jacques Brel, hè? Dus Vlaams. Toch? Het is Brel, ja. Het is Brel. En wat is de originele titel? Het is, dat weet ik niet, van Brel, maar het is vertaald als eerst al in de jaren 60 door Herman van Veen. Ja. En die heeft het gezongen en toen heet het... ik hou van jou, lang zon en maan, tot aan het ochtendtrouw, of zoiets, ochtendblauw. Oké, nee, ik ken het niet. En Nee. recent natuurlijk van Danny de Munk. Oh ja, Ja. En dit was dan het Mark. dit was de Met de Hetmark-versie. pijpconfessie. Oh, de confessie. Nou, we hebben heel veel confessies gehad in de laatste uitzendingen. Zo, maar er is ook wel wat gebeurd oh. ook. Het is allemaal menselijke vlak, allemaal weer vervelende, gekke weken achter ons. Ja, precies. Daar gaan we het helemaal niet over Nee, hebben. daar gaan we het niet over hebben. Draaien. Maar het lijkt me wel leuk om er gewoon toch een beetje een Franstalige, Nederlands-Franstalige uitzending van te maken. Ja, En altijd prima, ja, en- de luxe. De luxe is ook Frans. En ja, inderdaad, de luxe. En bonjour was al Frans natuurlijk, hè? Ja. En trottoir en zo. En, Le En- Coq en mort. En bonjour had wel, ja precies. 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 Maar dan moeten we maar eens even een Frans liedje maken. Een leuk Frans melodietje en daar gewoon een liedje op maken. Dat vind ik dat we dat maar even moeten doen.
Cola tik met een vieux. Soms ben ik het leven beu. Ik verdrink mijn verdriet in cola vieux. Ik weet niet wat ik voel. Voel je wat ik bedoel? Sluit me af van de boel van mijn gevoel. Het is 5 uur 's nachts, gezopen als een ketter en ik neem een taxi naar huis. Ik zoek de juiste sleutel en struikel over de rotzooi die ik gisteren achterliet. Zoals elke nacht, of ik gewerkt heb of niet, verdriet om de gebeurtenissen in mijn leven. Strubbelingen, tegenslag, menselijke pijn. Ik zeg dat het goed met me gaat als iemand me vraagt. Cola tik met een vieux. Soms ben ik leven beu. Ik verdrink mijn verdriet in cola vieux. Ik kan niet slapen en alles draait om in mijn hoofd. Moet naar het toilet waar ik een vinger in mijn keel stop, in de hoop dat ik me daarna beter voel. Het lijkt wel of ik me afsluit van de wereld. Mijn gevoel geen plaats meer geef, verhard geworden ben, vooral naar mezelf toe. Maar na de kater komt er rust. En na de rust komt er hoop. En na de hoop komt er... Is het niet bizar? Ben ik in de war? Komt er geen eind aan die eindeloze cirkel van wanhoop? Van oneindige ellende die doorcijpelt op mijn levenspad. Kijk in mijn ogen, die droeve blik. Kijk naar mijn haren, lang niet geknipt. Kijk, vieze kleren, ben ik getikt? Het is 7 uur 's ochtends. Het was een korte nacht, vergeefs gewacht op een lief die echte liefde geeft. Maar met een stuk in mijn kraag, geen brood maar alcohol in mijn maag, is het moeilijk interesse te wekken. Alleen bij gekken die denken dat ik normaal ben of rijk of geil. Cola tik met een vieux. Soms ben ik het leven beu. Ik verdrink mijn verdriet in cola vieux. Ik weet niet wat ik voel. Voel je wat ik bedoel? Sluit me af van de boel van mijn gevoel. Origineel van Michel Sardou? Michel Sardou heeft hele mooie muziek gemaakt. Ja, maar met alle respect ook voor de hele mooie tekst die u over alle problematiek in uw leven eroverheen had geschreven.
was het eigenlijk natuurlijk ook wel een beetje een confessie van een drankprobleem. Nee hoor, het was niet autobiografisch. Oh, het ging gewoon over heel iemand anders. Het ging in het algemeen. Ja. Nee, maar omdat u namelijk ook altijd vieux met cola drinkt, dacht ik van nou ja, misschien dat het wel... Nee, maar ik denk vieux, dat is een Frans woord. Ja, Sorry. wat betekent het dan Kikker in eigenlijk? mijn keel. Ja. Je vieux l'amour. Je vieux l'amour, ja. Ja. Van de Raymond van Groenwoud. Ja, bijvoorbeeld, ja. Er staat een cheveux in de gang. Ja, er staat een chauffeur in. De chauffeur. Nou ja. Een deux chauffeur in de En gang. dergelijke toestanden. Een deux chauffeur, ja. Il était une fois à Amsterdam, ils sortirent sans laver les champs. Il y a une femme désirée, et sans déchet, il encaissait ses lèvres bachellettes. Oui, ensemble ta femme désirée, désirée. Je l'ai vu venir, mon soleil perd quand la chute arrive, et à la ville sans déchet de formidable. Il y a des Roumains et des Bulgares tout dans le bar d'estrade, et tout pour le plaisir de désirer. Désirer, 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 désirer. Elle boit coca avec des vieux, chez les murs, si c'est le mieux, chez les plus, je t'aime désirer. Et la chancir, et la fantamir, bascia de sang, et à capacité, le sang de le faut-il désirer. Désirer. Désirer dello stiletto. J'étais aussi franchi ma canchili fut à chercher, c'est sans l'amener quand il est gale. Et à ça d'affaire, on achète quand des heures pour laisser le temps. Et mon cher, et chante quand il est désiré, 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 mais aussi, je devance city, la belle, c'est la personnalité, les travaux, les travestis se sentent bien. Dans sa vie, la main lâchée, un pont, la fraternité, et change la monnaie, la désirer. Désirer. Désirer, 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 désirer et désirer. Je désire désirer, à désirer. Pianowerk geweldig. Maar wat die Paardenstraat er nou tussen doet, het Mark, in het hele lied. Het klinkt wel Frans, maar het is toch weer Nederlands. Hè? Als ik heb het allemaal weer goed gehoord. Ja, je hebt het heel goed gehoord. Het was, eigenlijk ging dit wel over de echte Desiree dello Stiletto. Oh ja, niet over Tante Dees. Nee. Dat is oud zeer.
oud zeer. Ja. Zeer oud is Tante Dees, ja. Ja, is inderdaad zeer oud. Ja. En ze drinkt heel veel van die vieux, hè. Mon vieux noem ik het altijd. Oh ja? Nee, het is mafieux dan, hè? Want ik ben vrouwelijk. Nee, maar de vieux is mannelijk en dan blijft het in het Frans. Oh, daar is hij al. Ja, ze drinkt een vieux in de regen, ook al is ze ziek, in de zomer, in de ochtend, frivol, zoals ze is. Mon vieux, En dan drinkt ze weer de vieux. Hier is alsjeblieft een vieux. y avait qu'un dimanche par semaine. En op zondag heeft ze Les autres personeel. jours, c'était la graine Maandag qu'il is dan weer allait weg. Ja, gagner ze comme gaat un door peu. eenmaal in de Lellebijl. Mon vieux, Met heel veel vieux. l'été, on Moet allait ik doorgaan voir met la vertellen, Tante mer. Dees? Of Je vertelt u vertelt zelf? maar. Ik heb net een verhaal verteld, nu mag je C'était pas la vertellen. misère, Ja, ze zit in haar eigen misère. c'était pas non plus le Dat paradis. is niet goed in het paradijs. Et ouais, En ja, tant pis, Tante Pis is er ook altijd bij. Heel gezellig. dans son vieux par-dessus En ze denkt nog maar een râpé. vieux op het Il a tapijt. pris Gelekt. pendant des En dan années denkt ze, le godverdomme, même wat dat nou? autobus de banlieue. En ze gaat naar de uitkeringstrekkers. Want die willen nog wel met haar in bed. En die vieux. Le soir, Dan denkt ze maar weer de vieux. En het is weer avond. En dan denkt ze, oh god, mijn pyjama. Die past niet meer. Nee, die past niet. Ja, die past al lang niet meer Tante Dees. Die dikke vette buik. Die krijg je nou eenmaal. Van die vieux. les dimanches. En het is weer zondag. Oh ja, binnen in de kerk. En Laurens is er ook al. Wat ze gaat zingen, Tante Dees. Ça ne le rendait pas malheureux. Oh ja, ze heeft last van de rug heel erg. Vreselijk. Je crois, En ze mon gelooft vieux, in mijn God en haar vieux. dans son vieux par-dessus râpé. En ze zit in dat Et paard jour de dat op de veille, gang quand il staat, rentrait, on verborgen. l'entendait gueuler. Ze hoopt dat ze daarmee andere huizen binnenkomt. Mon vieux, Mijn oudje, mijn vieux. nous, on connaissait la chanson. En toen de oorlog nog bezig was en al die soldaten landden op het strand van Normandië, er was er ook eentje bij met een hele grote lul. Ja, nou ja. Chez nous, Maar ja, helaas, ook die werd overhoop geschoten. En als je gaat nemen, is de oorlog in stand te deze. Dan kan je wel heel veel drinken, dus dan vergeet je het toch niet hoor. Oorlog? Nee, dat was je niet weg met één, je sais, c'est con vieux. dire que j'ai passé des années. Oh, hij heeft het nu weer over de jaren. De jaren gaan voorbij. Het is nu jaren na de oorlog. Dus waarom heb je het nog over de oorlog? De oorlog is een lang verleden tijd. Er zijn nog meer jongens met een grote lul. Ja. J'aurais pu, c'était pas malin. Dat deze was. U zit te denken, wat gebeurt er allemaal? Morgen eten we weer jam op het brood. Maar hagelslag is op. En drink een vieux. Mais quand on a juste Ja. En het 15 ans, kantongerecht heeft ook al gezegd. on n'a pas le cœur assez grand. Die algenband is niet van goud, zoveel karaats. Loger toutes ces choses-là. En die dingen daar, dat zijn choses-là, die dingen daar. Tu vois, Die gaan weg, die moeten in de la. maintenant qu'il est loin d'ici. En nu de tijd zo ver rijp is, Pensant à tout dat ça, we echt je bij me elkaar dis, moeten blijven zoals we hebben gezegd tegen elkaar. bien qu'il soit Schat, près de moi. drink dan alsjeblieft niet meer zoveel. Papa, Ik denk dat komt op vieux. Dan komt papa. Nou, dat past wel weer bij uitzending 69. Papa. Mon vieux. Nou, heb ik het gelijk even vertaald, dan weet je tenminste waar het over ging. Ja, ik wil ook wel meer vieux, maar de vieux is er wel, maar de drank is op. Sorry, moet ik even naar de snackbar Er zit geen lopen? cola, geen Moet ik even een Fernandez, Ahmed- geen... Moet ik even een Ahmed, schat? Nee, doe maar niet, want Ik dan kan kom je wel niet meer terug. Gewoon een... Jij vindt Ahmed veel te leuk, dan blijf je daar weer hangen en praten en babbelen. Weet je wat ik in huis heb? Kerala C-Vitam. Dat is van die heerlijke limonadesiroop met vitamine C, D en E. En als je En een beetje vieux. water bij doet en vieux, is volgens mij een heerlijk drankje. Zullen we het gewoon eens proberen? We gaan het Vieux gewoon met Kerala proberen. Wel met C-Vitam. ijs dan, hè, graag. Ja, dat en een rietje om aan te zuigen. Je t'aime, oui je t'aime. Moi non plus. Kom in mijn vagina. Kom in mijn vagina. Je vais et je reviens. Tussen jouw rimpels. Je vais et je reviens. Met je vieux. Ik voel het. Et je me Oh, het jank. Je t'aime.
Je t'aime met Mark. Ik val niet te Oui, je temmen. t'aime. Hier is je paraplu. Oh, mon amour, het regent niet eens. Oh, ik heb wel een vaginale. Oh, en ik ben helemaal naakt. Met je clitoris. Oh, 69. Homoliedje. Ah, c'est bien 69. Homoliedjes. Beetje wel. Oh, ma bouche est full. Ma bouche est full. Mijn mond is vol. Zet je poesje voor? Een paraplu. Wat moet je doen met je paraplu de hele tijd? Oh ja, die zit er steeds bijna in. Oh, mon amour. BZN, dan gaan we ook nog BZN draaien. Oh, Mark. Het is heel resoluut. Hij komt. Tussen je mond, tussen je lippen. Oh, hij komt met 69. Tante Wat doe je dat fijn, het man. Ik wil dat je komt. ja, maar Ik wil dat je komt. ik ben al zo vaak. Ik wil dat je komt, kommetje. Komt echt niet meer dan nog een klein druppeltje. Oh, het is poedersuiker. Zo zoet. Oh, het Mark. Oh, geef me een handdoek, het Mark. Het is zoveel. Wacht even zo plat, gelijk een handdoek. Oh, mon amour. Het Mark. Fysiek, viezerik. Viezerik. Abba. Je veux et je viens. Oh, tussen mijn billen, ja. Oh, tussen mijn benen. Oh, ik wil dat je komt. Kommetje. Kom. Viens, kom. Het Mark. Kom, viens. Kom het Mark. Ja. Doe het dan. Het Mark. Zo, tante Dees. Het is tijd voor een klein verhaaltje. Wat u aan de luisteraars kunt gaan vertellen. Want u maakt mij niet wijs dat in uw lange carrière als homoseksueel u het nog nooit met een Fransman heeft gedaan. Dus vertel maar van vooraf aan Hoe het ging met is die banaan. gegaan. Precies, ja. Ja. Vertel, tante Dees. The floor is yours. Er was eens. Kan heel lang geleden zijn, luisteraars, bij tante Dees, hè? Want het is natuurlijk al heel oud, ja. Een klein, gezet meisje. Tenminste, ze voelde zich een meisje. Maar jij doet het toch altijd met jongetjes, tante Dees? Maar in principe was het een hij. Geboren in het verkeerde lichaam. Maar niet dat dat wat uitmaakt. zoals Waarschijnlijk ze via de mond destijds bevrucht, hè? zei. Via de mond bevrucht, dan krijg je altijd travestietjes. En ze ging met haar vader Oh god. en met een neef Oh, dit wordt een incestverhaal. naar het prachtige Parijs. Via Bussum, Weesp en Amersfoort. En in Parijs dacht ze dat ze de ware tegen zou komen. Maar het bleek de Eiffeltoren te zijn. Maar ja, dan moest er eerst even papa en haar neef lozen. Die moesten een zaadlozing krijgen, ja, ik begrijp het. Nee, die moesten de scène in natuurlijk. Ja. Nou, we kwamen daar op zo'n traditionele boekenmarkt. En hij keek mij aan. En ik keek hem aan. Je vader?
Nee, die boekenverkoper natuurlijk. Ja, pornografisch loketje. Hij had prachtige bruine ogen. Dat was een Albanees. En hij had een hele mooie snor. Oh ja, zie je wel. Ja. Zo van het haar op de bovenlip. Dat was zo'n Balkan-type. Ik zei in mijn allerbeste Frans. Comment ça va? Shamshak in het Turks, ja. En toen zei hij... Ça va bien. Oh, hij sprak ook Frans, wat toevallig, hè? Et toi? Dat is étoile, ster. Ja, in mijn sterretje. Nou, Hij vroeg of ik eventjes in zijn kraampje wou kijken. maar waar waren toen uw neef en uw vader? Die had ik bij de Eiffeltoren achtergelaten. Oh, maar die moesten de scène in. Er moest nog eentje lopen, maar ga door. Nee, want die scène dat ging niet door. Het was een mise-en-scène meer. Ja, familiescène, een drama. Maar goed, die man Ik die zeg, zei... Als jullie nou die Eiffeltoren gaan bezoeken... Ja, dan moet je heel hoog met zo'n lift, weet je wel. En dan nog een eind lopen en zo. Ik denk, nou, dan heb ik even tijd om de boekenmarkt te gaan bezoeken. En daar zag ik hem. zo romantisch. En wat zei hij nou precies ook weer? De muziek is straks bijna afgelopen, dus je moet straks zonder muziek doorvertellen. Nee, het is al bijna afgelopen. Want onder de kraam kwam hij klaar. Ja. Nee, zo ben je toch nog... Dit is geen geil verhaal. Dat hebt u helemaal opgebouwd met uw vader en uw neef. En de Eiffeltoren. En de Place de la l'Étoile. En dan zegt hij even, kom achter de boekenstal. En hup, hij komt klaar. Wat heeft u dan gedaan? Heeft u zijn in uw mond genomen? Ik moest toch een verhaal vertellen? Ja, maar ik wil dan alle details weten. Ja, maar- En hij sprak Frans, maar was het dan ook echt een Fransman? Of was het eigenlijk een inderdaad Albanese Turk of een dergelijk type? Ja, het was een besnoren kus van een Rus. Dat was een Rus. Oké, maar hij had dus een snor, maar hij sprak Frans. En als u dan die man ging pijpen, want dat neem ik aan, dat doet u altijd. Wat maakt het dan eigenlijk uit of dat hij een snor heeft? Als hij dan u gaat beffen, zeg ik ja, oké, een snor. Ja, maar je weet hoe ik me voel, Nee. vrouw. Dus dan wil je ook wel eens gebeft worden, ondanks dat je niet gebeft kan worden. Je kan alleen gerimd worden. Dat heeft hij gedaan, maar dan kwam hij klaar toen hij u rimde. Nou, nee. Nou ja, daarna was ik natuurlijk geript. Als u begrijpt wat ik bedoel. Oh, dus het kostte geld. Nou ja, daar laten we ons niet over uit. Volgende onderwerp, volgende chanson. Dat is al 10 jaar dat ik in het vak zit. Ik heb gezongen in Aalst, Peuty, Zwevenzelen, Genoelselderen. Ik heb zalen doen vollopen. Ik heb zalen doen leeglopen. Ik heb succes gekend. Ik heb ellende gekend. Ik heb toejuichingen gehad. Bloemetjes. Verzoeknummers. AC/DC. Sherry. Bakske vol met stro. Ik weet niet waarom. Ik weet niet hoe het komt. Maar artiesten hebben meestal maar 1 verzoeknummer. Je veux l'amour, je veux l'amour. Waar ik ga, waar ik sta, voor ik sterf, voor ik verga. Je veux l'amour. Ik heb een syndicaat, ik heb een agent. De een werkt per tarief, de ander op percent. Degene die, zoals ik, werken op het sentiment, worden door het leven niet lang verwend. Ze worden zot, je veux l'amour. In een kano, op het strand, in de lift, op de tram, op de vloer. Ik babbel met de gast die mij een glas aanbiedt, tot ik genoeg op heb voor een volgende stap. Ik babbel met het meisje dat er tof uitziet. Ik sloof me uit, compliment en een grap. Maar ik wil geen grap, meneer. Ik wil geen grap. Je veux l'amour. Ik wil geen geld meer van de telefoniste. Ik wil dat ze van me houdt. Pour toujours. Wanneer een artiest succesvol is,
dan heeft hij talent. Frans wordt geëerd als een vorst. Wanneer het minder goed gaat, wat heeft hij dan nog? Paranoia en twijfels en vooral veel dorst. Je veux l'amour, je veux l'amour in die hel. Als een kot in de grond, onder kwel, half dood. Je veux l'amour. Liefde voor mij en voor mijn hond, die heel de nacht in de auto op me wacht. Ik wil er zelfs voor de premier, al heeft hij zijn smoeltje niet mee. Je veux l'amour, je veux l'amour. Voor mijn slapeloze vrouw, van tranen nat, als ik thuis kom strandzat. Om 4 uur 's ochtends, je veux l'amour. Voor mijn vrienden, die ook vanavond weer de weg naar mijn optreden niet vinden. Je veux l'amour. Voor mijn verstrooide madame, die haar wil vergat voor abortus op weg naar Amsterdam. Je veux l'amour. Nu, niet zelfs, niet direct, niet te bieden, niet contra. Maar nu, maintenant, tout de suite, ooit de godverdomme. Je veux l'amour. En ook geld om cadeautjes te kopen en aan iedereen te geven, omdat ze zouden van me houden. Maar omdat het dan de 69e uitzending is, doen we het in het Frans een beetje. Nou ja, aanverwanten. Hè? Want zoals al nuf, dat kent iedereen als Franse term, hè? Wat kunt u nog eens keer dan precies aan mij uitleggen wat dat dan is? Nou, dat weet u toch wel? Ja, ik heb het niet vermoeden. Ik dacht dat het betekende, net als met French kissen, iets met je tong. Nou ja, met je mond, hè? Mond op mond. Nou ja, mond op pik en pik op mond, hè? Zoiets. Hè? Dus als je iemand pijpt, is het vast aan neuf. Het is een soort yin en yang, is het eigenlijk, hè? Oh, dus dat... Zo tegenover elkaar liggend. Dat ik dan dus Ivo pijp en dat Ivo mij pijpt. Hè? U heeft het helemaal door. Ja, maar u is het niet door dat ik een lieve vriend heb die Ivo heet. Oh, en die doet het altijd met u. Ja, die zet de hele boel op stelte. C'est l'histoire d'une trêve que j'avais demandé, c'est l'histoire d'un soleil que j'avais espéré, c'est l'histoire d'un amour que je croyais vivant, c'est l'histoire d'un beau jour que moi petit enfant je voulais très heureux pour toute la planète, je voulais, j'espérais que la paix règne en mettant ce soir de Noël, mais tout a continué, mais tout a continué, mais tout a continué. Non, non, rien n'a changé, tout a continué. Non, non, rien n'a changé, tout a continué. Et pourtant bien des gens ont chanté avec nous, et pourtant bien des gens se sont mis à genoux pour prier. Oui, pour prier. Pour prier. Oui, pour prier. Mais j'ai vu tous les jours à la télévision, même le soir de Noël, des fusils, des canons, j'ai pleuré. Oui, j'ai pleuré. Qui pourra m'expliquer que non, non, rien n'a changé, tout a continué. Non, non, rien n'a changé, tout a continué. Moi je pense à l'enfant entouré de soldats, moi je pense à l'enfant qui demande pourquoi tout le temps. Oui, tout le temps. Tout le temps. Oui, tout le temps. Moi je pense à tout ça, mais je ne devrais pas toutes ces choses-là. Ne me regarde pas et pourtant. Oui, et pourtant. Je chante. Non, non, rien n'a changé. Tout a continué. Non, non, rien n'a changé. Tout a continué.
l'histoire d'une trêve que j'avais demandé, si l'histoire d'un soleil que j'avais espéré, si l'histoire d'un amour que je croyais vivant, si l'histoire d'un beau jour que moi, petit enfant, je voulais très heureux pour toute la planète. Je voulais, j'espérais que la paix règne en être ce soir de Noël. Mais tout a continué, mais tout a continué, mais tout a continué. Non, non, rien n'a changé. Tout a continué. Non, non, rien n'a changé. Tout a continué. Hey. Wat betekent dat dan, deze toeta komt? Hij zat steeds aan mijn kont, toeta continué? Nee, alles ging maar voort. Oh ja, dus toch weer net als het vorige uitzending over die priester en dergelijke. Ja, gewoon voortzetten. Toeta continué. Maar in sommige talen betekent het op zijn Frans doen. Betekent dat dan altijd 69? Nee hoor, ik kan ook de French kiss doen, toch? Dat is met tongzoenen. Het op zijn Frans of op zijn Grieks is dat je van achteren neukt. Gaan we ook een keer een Griekse uitzending maken, tante Dees? Oh nee, we gaan wel een keertje een Kamasutra doen. Dus Frans die zit altijd met speeksel. Alleen Kamasutra met ons twee, dat lukt niet zo, geloof ik. Nee, dat wordt Kamikaze Sutra. Maar dus Fransen zitten altijd met speeksel in monden en tongen? Ik heb geen idee, schat. Ik heb nooit een Fransman gehad. Echt niet? Nee, wel niet voor een uurtje? Wel in Frankrijk, maar niet met een Fransman. Nee, in Frankrijk, dat hebben we net gehoord. La douce France. Hè? Ja. Nou ja, zeg. Viens, viens, viens. Dans la jungle des animaux, le plus sauvage peut devenir rigolo. Frappe dans tes mains, puis attrape la mienne. L'âge de Noé, elle sera bientôt pleine. Dans la jungle
Was dit nou een liedje over de liefde tussen Annie en Mo? Ja, want Mo is een Turkse jongen. Ja, en Annie is Frans. Annie is van Matassi. Oh, Annie van Tassie, even vast. Ja, en die hadden samen een romance, dat is dan weer een Frans woord. Roemeense, ja. Ja, en omdat er zoveel Roemeense zijn, Ja. roept de plicht, tante Dees. Oh, echt waar? Ja, want het was natuurlijk heel erg fantastisch, maar gelukkig heeft elke travestiet 2 tieten. Een tiet van... Van melk? Ja, en dat En kan een tiet van een honing. kommetje doen, dus de melktiet is de Melk tiet en van honing. komen. Ja, een tiet van melk en een tiet van honing. En de honing, daar kan je de dingen mee smeren, dus dan gaat het allemaal wat soepeler. Dus dat is de tiet van gaan. Dus een tiet van komen en een tiet van gaan. En helaas, tante Dees, de tiet van gaan is aangekomen. Nou, dat is dan mooi. Dan is het toch met Soissons Neuf allemaal weer gelukt. Het was leuk om eens een keer een Franse uitzending te maken. Met een beetje een thema, hè, want anders gaan we altijd zo van de hak op de tag. Dat het leuk was om eens een keer Oui, bien sûr, monsieur. C'était très bien. Hein? En ik vind het Et ook vous parlez très bien français, hein, Dimi. Ja, mon cul. Maar Ja, mon cœur, non mon cul. Wat ik ook erg leuk vind, is dat volgende keer het de 70ste uitzending is. En wat gaan we dan doen? Grieks. Feestvier, op zijn Grieks, helemaal goed. 70ste uitzending, op zijn Grieks. En ik weet het nu al, er komt een liedje in over Nala Mouskouri. En over Ivan. Zeker weten. Lieve luisteraars, heel fijn dat jullie dit alles weer doorstaan hebben. Dat jullie tot het einde zijn blijven luisteren. En zoals altijd is het slotwoord aan niemand minder dan de Toedeloe, toedeloe. Wacht nou. Dag, lieve luisteraars en luisteraars. Laten we nu even aankondigen. Het slotwoord is aan niemand anders dan... Toedeloe, toedeloe. Dag, lieve luisteraars. Wat een bende is het eigenlijk hier. Dag.